Deze accu hier. Hier voeding. Dodemanskoord. Kijk. Kun je nog je telefoon opladen? Oh, die kan er ook nog bij in. Oh, Ja. die kan bij een van die batterijen. Oh, ideaal. Is er gas in? Ja. Hier gaat de dodemanskoord in. Ja. Een magneetje. Oh, ja. Accu. Deze kant. Dan is die gelapt. Dat is voor de... Oh, ja. Anders kan je deze omhoog doen. Kun je dat nog eens een keer... Dus je kan hem ook nog een standje inderdaad omhoog zetten. Oh ja. Je kan hem hier ook nog stellen. Dus als je de batterij meeneemt, dan haal je hem zo eraf. Ja. En dan kan je hem op de oplader zetten, zeg maar. Ja. Die gaat hier in. Deze. En hoe waterdicht is deze accu? Ja? Ik kan hem helemaal ontladen. Oké. Er zijn zelfs filmpjes op internet dat je van een boot afvalt, draaiend. Ja, Dan hebben ze hem ook weer teruggevonden. Die weet het ook nog. een borgpen. Dat de accu dus niet meer naar boven komt. Nou, Nou, mooi.